Nou, deze is free from ammonia, dus geen ammonia in. Goeiedag lieve kijkers, welkom op mijn kanaal veganlounge.nl. Ben je hier voor het eerst en ben je nog geen abonnee? Klik dan hieronder op het rode knopje en daarnaast klik op het belletje. Want zodra ik weer een hele leuke video voor jou heb, en dat betekent vegan recepten, shoplogs, kattenvlogs, vlogs en informatieve video's, tips en tricks voor jouw gezondheid, etc. En dan kun je natuurlijk er altijd van genieten. Prima! Nou, ik heb lekker geshopt in Hoogkaterijnen, Utrecht. Hele prachtige overdekte centrum. Het is altijd zo leuk om daar gewoon lekker rond te wandelen, te shoppen en noem maar op. En daar waren we gisteren geweest. Het is vandaag zondag, want het was te donker gisteren om te filmen. Dus dan doe ik het vanochtend. Prima! Nou, dan ga ik zo beginnen. Goed, ik hou de camera even in mijn hand, want dan want het is op dit moment even wat makkelijker. Zoals je ziet, ik heb de camera in mijn hand en dan ga ik lekker filmen wat ik gehaald heb. Goed, van Erica, het is een natuurwinkel, geweldige natuurwinkel. In Hoogkaterijnen heb ik gehaald rozen glycerine handcreme. Dit is voor het eerst dat ik deze soort handcreme koop. Dus met glycerine erin. Ik kan zeggen, deze creme is gewoon heerlijk. Het is 100% natuurlijk. Hè? Niet 99% of 98%. Nee, deze is echt 100% natuurlijk. En heerlijk zacht voor je handen. Nou, ik heb best wel droge handen en zoals je ziet, ik heb hem weer lekker ingesmeerd en het voelt ook lekker aan. En ik vind hem heel goedkoop. Hij is €1,95. Ja, dan zeg je dat over een crème die toch natuurlijk is. Zonder chemicaliën, zonder toevoegingen, etc. Prima. Goed, daarna heb ik ook gehaald van Erica. Ja, Nature Tint is een natuurproduct. Is gebaseerd op natuuringrediënten. Donker kastanje bruin. Deze week ben ik van plan mijn haar weer te kleuren. Nou, deze is free from ammonia, dus geen ammonia in. Nou, deze kost, even kijken, deze kost €12,99, dus €13. Goed, daarna voor mijn man hebben we gehaald samen, want we waren samen in de stad, van La Vera, ook van Erica, scheerschuim. Nou, deze scheerschuim is puur natuur, organic. En geurloos en het is veilig. Het is veilig, het is vegan ook. Deze is €6,95 en er zit in organic bamboe en organic aloe vera. Nou, het is voor sensitive skin, voor gevoelige huid en fragrance free, dus parfumvrij. Daarna heb ik gehaald van een natuurwinkel. Dat is GNW heet het, gezondheidswinkel. Die is niet zo bekend denk ik. Maar in ieder geval, ik koop hier altijd mijn Marseille zeep van olijf. Ik vind dit goddelijk lekker. Dit is echt, ja, wat kan ik zeggen? Het is zo fijn om je gezicht mee te wassen. Gewoon lekker mee te douchen. En je handen, maakt niet uit wat. Het is heerlijk, 100% biologisch. Dus wat kan ik er meer over zeggen? Deze kost €2,95. Goed, daarna, waar heb ik deze vandaan? Deze hadden wij, we gingen in een, ja, hoe heet die winkel ook alweer? Het is een goedkope drogisterij. Ik ben echt de naam vergeten, maar deze had ik voor €1. Kleenex, ik vond het nog toch te duur dit voor €1. Want ik zag hem daarna in de Action voor 60 cent of zo, 70 cent. Maakt niet uit, dit is Kleenex zakdoeken, onmisbaar, heel simpel. Daarna van dezelfde drogisterij heb ik Baby Dove doekjes gehaald. Ik heb al 1 à 2 gebruikt. Deze zijn voor mijn gezicht. Ik vind de natuurdoekjes, dus zeg maar van een natuurwinkel heb je ook van die cosmetica doekjes, vind ik te duur. Vind ik overdreven duur, €4, €5, €6.
Ja, weet je, ik heb geen woorden voor waarom dat duur wordt gemaakt. Dus wat doe ik? Ik ga lekker gewoon zo'n een babydoekje halen, want daar gaat het mij om. Dat het een beetje vochtig is, vriendelijk voor mijn huid, voor mijn gezichtshuid en mijn make-up verwijderen. Geen parfum, sensitive, as gentle as water, dus zo veilig als, zo zacht als water. En ja, ik heb het geprobeerd en ik ben er... Ja, ik vind het geweldig. Volgens mij heb ik deze voor €1,50 of zo gekocht. Hartstikke goedkoop. Wie baby's heeft, is dit ook gewoon geweldig. Van de Erica weer heb ik gehaald verkoelende spray met menthol. Nou, dan denk je, ja, maar waarom een verkoelende spray? Verkoelende spray is af en toe lekker als je bijvoorbeeld een te strakke broek hebt en je loopt veel of je zweet of wat dan ook. Is het gewoon lekker om even op de huid te sprayen, zodat de huid een beetje verkoelt. Dus dat is, ja, dat is eigenlijk het doel van dit. Verder is, vond ik het heerlijk ruiken met menthol. Deze is €6,95 bij de Erica. En het is een klein flesje. Ik vond het flesje ook zo leuk. Dit wordt echt niet zo verkocht. Daar kan ik ook altijd andere dingen in doen. Kan ik parfum maken, kan ik sprays maken, noem maar op. Daarna heb ik gehaald van de GMW Gezondheidswinkel groente bouillon van Vetara. Nou, deze is, gebruik ik voor heel veel dingen. Deze gebruik ik voor in de sla, voor in de bouillon, voor in de soep. Gewoon alles wat een heerlijke smaakje nodig heeft. Dit is licht, nogmaals, het is vegan. En ja, het is lekker. Daarna van de Albert Heijn heb ik een netje citroenen gehaald. Nou, citroenen zijn bij mij onmisbaar. Citroenen hoort in het huis. Je kan het met lauw warm water in de ochtend drinken. Je kan het lekker voor je soepjes gebruiken, voor de sla gebruiken, voor de pasta, voor alles wat een heerlijke frisse smaakje nodig heeft. Plus citroenen zijn hartstikke gezond, boordevol, vitamine C en heel erg reinigend. Goed, daarna van Pickwick Spices Minty Morocco, no cafeïne, 100% natural, lekker voor tussendoor. En ook van Pickwick Variation Box, 100% natural, allemaal heerlijke rode vruchten, heerlijk voor tussendoor. En van GMW Gezondheidswinkel heb ik biologische pure pindakaas gehaald van het merk It's Amazing. Ik had hem één keer gehaald en ik vind het gewoon heerlijk. Ingrediënten, pinda's, zeezout. Waarom haal ik biologisch pure pindakaas? Terwijl er heel veel pindakaas in Albert Heijn en andere supermarkten zit. Dat komt omdat hier alleen maar pinda's in zit. En dat is het. En dat is wat ik nodig heb. En goed nieuws is, je hebt ook 100% pindakaas in Albert Heijn. Deze kost 2,20 of 2,25. Goed, daarna heb ik gehaald vrij van gluten crackers van de Albert Heijn. Deze is 1,39 denk ik. Van mais gemaakt, lekker knapperig voor tussendoor of in de ochtend met een heerlijke vegan spread of avocado. Daarna, daar hadden we het al over, avocado, eetrijp, was lekker in de aanbieding, €2,03 volgens mij, €2,24. Maar heerlijke eetrijp avocado, kan je voor je crackers gebruiken, kan je zo eten. Kan je guacamole van maken, je kan broodspread maken, noem maar op. Heerlijk. Goed, daarna van de Albert Heijn heb ik gehaald patatas fritas, authentieke Spaanse chips. Zit heerlijke knoflook en peterselie in. En dat is het. Dit is echt alleen chips, zeezout, heerlijke kruiden en dat is het. Deze kost €1,49. Goed, als laatste van de Action heb ik een douchegordijn gekocht. Ik wilde gewoon echt een leuke douchegordijn, maar die kon ik echt nergens vinden. Ik ben overal geweest, zeg maar. Zelfs naar Zara Home, die hadden ook geen douchegordijn. Naar de IKEA gaan vond ik te ver, dus ik heb deze gehaald. En deze vind ik toch wel hartstikke leuk. Nou, leuke woorden in, zoals relax, chill, bath...
Ja, ik vond het wel leuk hoor. Soak. Dus deze zijn 3,99. 1,80 bij 200 centimeter. Ja, gaaf. Dus vandaag is de plan dat wij onze douche lekker gaan schoonmaken. En dit gaan ophangen. Goed, dat waren de zaterdagboodschapjes. Heel weinig zul je denken, maar we hebben van de week ook wat dingen gehaald. Dus dit was iets extra's. Plus we hadden er een leuke zaterdag uitje van gemaakt. Lekker gewandeld, lekker rondgekeken. Nog meer extra winkels in Hoogkaterijnen geopend. Leuke eethoekjes, restaurantjes, cafeetjes. Geweldig om daar gewoon lekker uit te gaan. Goed, nou, vonden jullie deze video een leuke video? Geef dan een duimpje omhoog. En ben je nog geen abonnee? Klik dan hieronder op het rode knopje. En daarnaast klik op het belletje. Want zodra ik weer een hele, hele leuke video voor jou heb, dan krijg jij een notificatie. En dan kun je weer genieten van mijn vegan recepten. Shoplogs, tips en tricks voor je gezondheid, informatieve video's en vlogs. Prima! Nou, dan zie ik jullie natuurlijk weer de volgende keer. En mochten jullie vragen hebben over één van deze producten, laat het mij dan hieronder in de reacties weten. Want ik reageer altijd. En dan beantwoord ik natuurlijk met liefde jullie vragen. Mochten jullie ook vragen hebben die hier niks mee te maken hebben, mag je ook lekker hieronder plaatsen, want ik antwoord altijd. Nou, dan wens ik jullie natuurlijk nog een heerlijke, fijne zondag en straks een fijne week. Geniet ervan en dan zie ik jullie natuurlijk weer volgende week. Dag!